Pier en Marieke's jonggezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja! Heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Een autoritje. Het is prachtig waar. Pier en Marieke binnen het voetballen. Thuis in de tuin bij Pierendy. Zien Heid en Mem zitten op het terras. En Lies van Zels, het lietse zuske van Pier. Die zit er ook. In de buggy. Lekker in het skaat. Wil je mij wat drinken, jongens? Dan moet je meer maar even komen. Mij wij cola? Cola? Doe altijd maar in cola. Nee, ik ga je wat sinaas voor je. Zo, en van Lies ik wil je hem vregen, misschien kun je hem even een peer tellen op Lies passen. Zo Heid en ik moeten even naar de boervrouw even dag zeggen. Ze krijgt thuiskamer in het ziekenhuis, no? Us mem? Nee, Oele Wapper. Hoor een boorvrouw van Zels. Dat wist toch wel. Die had ziek west. Heel ziek. Maar van de middag is ze weer thuiskamer. We zoeken even een kwartier bij haar. Lange net. Goed? Ken Lies net mij? Nee jongen, dat is viesten te druk voor de boervrouw. Dat kan nou net. Als je hem even een kwartier op haar passen. Ze had eerst nog wel wat te drinken. En als ze vervelend wordt, nou, dan maakt ze je maar een ritje of zo. We ben hier saver. Goed? Au jong. Utjen. Dikke. Jij hè? Ik vind het wel leuk om even op Lies te passen. Doe je een boer voor de groeten? Dat zien we dan. Dat is leer van die. Nou, en dadelijk, hè? Heid en Mem binnen nog maar krek de hoeken om. Of Lies begint te goelen. Marieke beziekt van alles om haar stil te krijgen. Maar wat meer dat ze maar herompopket, wat harder Pier zijn lietse zuske begint te razen. Nou gezellig hier. Ik is beter een hoena als een zuske. Je mem zei, oors mocht dan wel een ritje, meidje. Wat bedoelde ze ermee? Ze is gek op autorijden. In de auto valt ze altijd dadelijk in slaap. In een auto? Ja, in een auto. Als we in de auto zitten gaan, is ze samen stil. Ze is Jen. Hoe is dan? Hoe bedoelst? Nou gewoon. We gaan nu eens Heid in auto zitten. We zetten Lies in het zitje achterin en wij gaan voorin zitten. Dan denkt ze dat we te ringen gaan en dan valt ze in de slaap. Simpel zat. Maar mij dat wel? Ja, dat kunnen we nou net vregen. Hier ze maar net voor het gaanmatten. Kom maar Lies. Zijn we in de auto? Was het even naar Beppe? Of naar de bosk? Kom maar. De auto stiet op een oprit. Pier en Marieke tillen lietse Lies te jaren in het zitje. Maar het famke goelt nog heel tiet. Pier en Marieke gaan voorin zitten. Pier achter het stuur. Hij docht of er de auto start. Hij maakt het motorgeloeren. Ze lieten de auto sunsjes skommelje. Maar het helpt alle je niet. Lies begint alleen nog maar loeder te goelen. Nou, dit helpt nogal wat. Misschien had ze honger. Sjogger eens in het kastje. Wat voor kostje? De vaddy in het dashboard. Dat klepje kan iepen. Daar had dus hij misschien wel wat lekkers lezen. Ja, wacht je even. Dit is koud en hier, een reep. Chocolade? Ja, chocolade. Dat is lekker zacht. Dat kan ze wel hebben. Ja, mij maar. Ik jou het haar wel. Pier brekt de reep terug midden. Hij helpt de ene helft uit het zilverpapier en stopt het Lies het stik chocolade ta. Die pakt de hele reep in de handjes en begint er dadelijk op te sopjen. Eindelijk is ze stil. Sjoe, dat helpt. Hè? En nou gaan wij uit de rin. Waar wilt u naartoe, mevrouw? Och, laten we vandaag eens naar Leeuwarden gaan. Of naar Parijs. Uitstekend, mevrouw. Of, Amsterdam. Ja, Amsterdam is ook leuk. We gaan naar Amsterdam, naar Artis. U hebt een lief kind. Zo stil, zo schattig. Hoe heet ze? Liesje, meneer. Liesje houdt erg van autorijden, merkt u wel? Oh nee! Stop! Wat nou? Wat is er? Maar zie wat ze doet! Alles zit eronder. Alle
meer chocolade. Ze smat het oerel op een bank en naast het zitje sjen. Oh, Pier had het krammelen. Ze moet eruit. Gauw, kom, help mij. Pier en Marieke loeken Lietse Lies uit de auto. Die zet het voeten dadelijk weer op een razen. Haar gezicht, haar hand, haar klingen, alles is bruin van de chocolade. Het zitje zit eronder en ook de mooie bekleding van de achterbank zit vol met bruine vlekken. Oh nee, hoe maakt het nou? Oh, en wat zie je hem heid zitten? Daar hoeven ze net zo lang op te wachten. Heid en Mem komen op hetzelfde stuit onrin. Mem slacht van schrik de hoorn voor de eren en Heid zet voort op de auto ta. Wat hij hem nou weer uit heeft, blinde nog een ta. Wat een troep. Hoe krijg je het zo gauw voor elkaar? Oh, leeuwen, zondje. Zorg die achterbank nou eens. Hoe krijg ik dat er weer skin? Waar gaat nou in een hagel naar je auto zitten te watchen? En Lies, waar had ze die rommelwaai? Die chocolade. Had ze dat van Jem kregen? Oh, maar nou eens zien hoe ze eruit zocht. Oh, dan kan ik nooit het on je oor letten. Nou ben we nog een kwartier voort en nou is mijn hele auto naar de barabisjes. Ik heb me nog van hem gegreemd. Het is wel op uit, maar het omhingen hier om het oor. Oh, Marieke, Thomas thuis maar vertellen wat je hem uit heeft ha. En Pier? Pier, dook is naar boven en de hoogst om mij joert ik net weer naar beneden te komen. Ik is zonder eten op bed. Het haast ervan. Ik ben nou sad. Sorry, maar ik wil wel helpen om... Nee, Marieke. Ik denk dat Sto nou beter maar even thuis blijven kist. Pier gaat naar boven en dan naar huis. We willen hem nou net langer om het tjennen ha joert. We zorgen hem wel weer. Ja. En wij moeten morgen ook maar even zien hoe dit aanrint. Want dit moeske krijgt misschien nog wel een stutje.